Welcome. This is the energy vibration Lezing for the Waterman Sun, Moon, and Rising sign. Hello. Het is de laatste week. De week is de week 39. De laatste week van de maand van september. De week begint van 23 tot en met 29. Nou, als we bekijken deze week, sommige van jullie jonge mensen is in het issues, problem situatie. It's going to affect de jonge dames. Luister naar je ouders om even weg te lopen van deze issue, deze situatie. Omdat je ouders gaat je echt adviseren om weg te lopen van deze issue of deze situatie. Oké? Ik ken dat sommige van jullie is in een relatie met een leier of zo. Whatever the issue en de situatie is tijd om weg te gaan. Nou, as we have hier, we kijken eens even hier. We hebben de energie van iets. Informatie komt uit en deze informatie is over geld en het heeft mee te maken met anderen. Dus daar is een issue waar daar is some fout informatie of informatie over geld uitkomen. Het kan diefstal zijn, maar whatever the issue is, het kan dat sommige van jullie gebruiken. Work in een groep of een organisatie en probeer een standbook person uit te halen. En deze informatie komt uit dat jullie gebruiken om geld van de mensen te nemen. Extra geld over charge mensen en dat soort dingen komt uit hier. Maar de informatie komt uit. En het affect sommige van jullie in een organisatie. Of je probeert iets in een organisatie. Maar een standbook mensen laten even schijnt dat daar was issue. Nou, voor sommige van jullie, ik weet dat je hebben een issue met een standback op de workflow, maar het heeft mee te maken dat deze persoon laten weten wat precies speelt in een organisatie. En zo ga even verder voor jullie jonge mensen, luister naar je ouders, luister naar je moeder. Vanwege doordat jullie moet uit of een issue komen. Daar is een issue en jullie moet uit deze issue komen. Omdat jullie hebben jezelf in een issue op de workfloor luisteren naar je moeder. Omdat je krijgt best wel advies daarvan. Sommige van jullie moeten weg van een work issue en een organisatie. Omdat deze organisatie is niet gezond voor jou. Ik zie dat je gaat toch een nieuwe offer hier krijgen. Nou, als we kijken de crowning van de Lezing, number 4 is the energy vibration 4 and 5. Okay, 4 and 5 is the energy vibration that comes up. An issue, een situatie komt tot een end, maar als je kijkt on de crowning van je Lezing, heb je de 4 van zware. De 4 van zware heeft mee te maken met gerust is een legal issue en het gaat over geld. Je hebt een illegal issue en het gaat over geld. En het heeft mee te maken met een standbook persoon. En dit is een empress. Een oude vrouw. Dat jullie proberen financieel op te lichten of informatie of situatie op te lichten. Dat soort van issue. Maar is niet voor others. Voor de rest van de mensen. Ik zie hier, rust is hier. Geld gaat beginnen voor jou te flowen. Als dat was een legalities, legal issue, een conflict over geld. Sommige van jullie krijgen een conflict over geld, oké? Hier hebben wij de energie hier voor, dit is de energie van, er is conflicts met een viskreef of scorpion. Dit kan een vriend zijn. Oké, voor sommige van jullie het is echt een vriend. Voor sommige van jullie het is zoiets als de invloed van iemand. Ik zie dat deze persoon komt en offer je liefde, maar niet doen. Omdat dit is die energie waar, dit is een tweeling. En deze tweeling komt terug om jouw liefde te offeren. Niet doen, neem het niet aan vanwege dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Oké? Deze tweeling komt om jou te offeren. Zeg nee, omdat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Oké? Ik zie ook sommige van jullie gaat even achterkomen dat een Leo
heb je in de rug gestoken, oké? Dus je gaat even achterkomen dat Leo heb je in de rug gestoken. Maar ik zie dat een standboekpersoon of je moeder gaat even jou vertellen, laat deze issue en deze situatie en gaat even op zoek naar een organisatie. Hier hebben wij die energie van de eind naar een legal issue. Voor sommigen van jullie heeft best wel een legal issue. Sommigen van jullie hebben mee te maken met onder issue en onder situatie. En het is de eind van whatever de moeilijkheden in je leven. De eind komt naar whatever de moeilijkheid is in je leven. En deze moeilijkheden hebben mee te maken met een boodschap mensen. Deze moeilijkheid heeft mee te maken met een boodschap mensen. Nou, deze boodschap mensen kunnen jou in een moeilijke situatie. So sommige van jullie is connected met de boodschap van mensen. En whatever the issue is en de situatie is, je gaat even realiseren dat deze boodschap van mensen heb je in een grote foute situatie laten lopen. Oké? Nou, sommige van jullie komen achter de vijandschap op de werkvloer. Je komt te horen en je gaat even besloten om een nieuwe pad op een nieuwe baan te gaan zoeken. Sommige van jullie krijgen offer van een tweeling of een vis of een kreefpersoon om. Maar dit is die energie van, het is je gaat even de waarheid zien over een tweeling. Whatever the issue, de situatie is, je gaat even de waarheid zien over de tweeling. Je krijgt best wel een goed offer van een organisatie, maar deze offer past hierop omdat daar is iets in de kleine afdruk. Je krijgt een nieuwe stad met een organisatie, maar daar is iets in de kleine afdruk. Je moet het best wel zelf weten en daarachter komen, oké? Dus daar is een offer dat komt naar je toe van de organisatie, maar daar is de kleine word in deze issue. Het is niet dadelijk. Daar is de dingen dat is niet... die vertel niet, het is niet dadelijk, oké? Dus wees voorzichtig daar. Ik zie liefde komt naar je toe. Dat was verschrikkelijke, iets kwijtraken, moeilijkheden in relatie en dat soort van dingen. Ik zie liefde naar je te komen, maar van deze week is geen week van liefde, want je komt achter je vijandschap en dat soort van dingen. Sommige van jullie krijgen om te horen dat je werk is behind it en dat soort van dingen. Nou, het is een week om meer muziek naar te luisteren, oké? Dit is een week waar je ziel vraagt voor meer muziek. En neem het wel, omdat die effecten, wat gaat je effect in deze week is dat heel veel twiste dingen over geld. Voor sommige van jullie, dus realiseer dat. Luister naar muziek, omdat dit gaat jullie helpen. En ik ga het even zeggen, namaste, tot de volgende keer. Niet vergeten om te luisteren. De monthly lezing komt uit, maar de moon lezing is op. Ga eens even luisteren. Namaste.